Op de Antillen heb je Anthony Godet, die het voorjaar de verkiezingen won. Myrna Godet, die in zijn plaats premier werd. Maar boven hen uit torent nog altijd de figuur van Papa Godet, hun vader. Een voormalig bokskampioen die in 1969 tegen een kogel van het gezag aanliep. De politiek inging en tot een legende uitgroeide. Wie was die man? Als voorschot op het bezoek dat Myrna Godet deze week aan ons land zal brengen, reisden wij vast af naar Curaçao voor een portret van de aartsvader van een politieke dynastie. Goedenavond. Dat bezoek aan ons land is al bij voorbaat met de nodige nervositeit omgeven. Want het ziet er niet naar uit dat de Godets van plan zijn aan de leiband van Den Haag te lopen. Dat was wat de vorige Antilliaanse regering deed. Die voerde bezuinigingen door, saneerde ambtenaren weg, plaatste een bodyscan voor bolletjesslikkers, allemaal op last van Nederland. Tot onvrede van de bevolking, vooral het armendeel. Want die werd er alleen maar armer van en kreeg het pijnlijke gevoel dat de regering meer voor het buitenland deed dan voor de Antillianen zelf. Wie kwam er nou eens op voor hen? Welnu, dat deed Anthony Godet. En dat verklaart veel van zijn overwinning bij de verkiezingen dit jaar. Hij maakte zich tot spreekbuis van de arme, zwarte Antilliaan. Begon een soort electorale volksopstand tegen de heersende machten. En liet daarbij niet na te vertellen dat hij de zoon was van de vader. Zoals deze zomer in 2 Vandaag. Dit is mijn vader, de beroemde Papa Godet, de strijder van Curaçao. En in zijn plaats is nu zijn zoon Anthony Godet. Dus je kan een Godet uitschakelen, maar dan kwam er een andere Godet tevoorschijn. In papa's voetsporen. Want wijlen Papa Godet is voor de Antillianen wel zo'n beetje de belichaming van het idee van een volksopstand. Toen hij in de jaren 30 en 40 opgroeide in Willemstad, hadden de zwarten daar, zo'n 85% van de bevolking, nog veel minder te vertellen dan nu. Het gouvernement, de kerken, de industrieën, het was allemaal in handen van een blanke, op zijn best lichtbruine elite. En zo zou het heel lang blijven. Tot de late jaren 60, toen hij de man werd die een ommekeer teweegbracht en doordrong tot de macht. Nos líder máximo, luchador, fundador de Frente Obrero Liberación 30 de Mei, el hombre que lucha por todo obrero que dan, ministro de Labor, presidente de Frente Obrero, Papa Godet, con la bondad de cada palabra, vamos dan, con nos, Papa Godet. Damas y caballeros, buenas noches. Esta box, anto aqui dana ela vira campeão. Anto amiting e medalha aqui. Dus me atrasele. Campeão de quê? De seu peso, dus sim. Anto taia mele, ela ha em número el diamante negro. De zwarte diamant. De zwarte diamant, hè? En dat was werkelijk een stevige knul, hè? Een gezicht, man, om op te schieten, zou je zeggen. Hè? Maar 2 knuisten waar je dan u tegen moest zeggen. Hè? Onrecht dulde hij niet. Begrijpt u? En hij werd kwaad en hij heeft veel mensen kapot gerameld. Dat was een van, misschien als je wil zeggen, zwakke punten. Maar dat was ook een van zijn sterke punten waardoor hij leider geworden is. Maar meneer, door ora botanya hier in de porta tabini. En toen zit de papa in zijn. Se da coisa também compra e na minha piscina a minha tem sempre compra para mim te saca tudo sempre su saco do neném de todo dia da tinha na porta todo dia. Tem el sistema biel, qual estava de existir aqui na Curaçao. Nós todos sabem que luta, tão luta, mas a pisar. Mas cai vítima e sempre ao manhã. Me está dispuesto para dar minha vida se é necessário. Basta que sei tem interesse de comunidade. Frente. Viva Frente Obrero! Viva! Ze waren hier op Cuba. Een amigo personal de Fidel. Sim, dat een amigo personal de Fidel. En dat is kibi outro constant. Constant, nada para corresponder com outro. Não estava da bicha. Eu não sei o nome, mas eu sei a história assim, não. Isso não. Ok, nita dapat je
amante die echt hinang revolucionário, hinang luchador, hinang kasali pa ng país, te ola bimbek, ela duna yugo kabinansa di je nombre de Ernesto Che Guevara Godet anto ate. Llama Ernesto Che Guevara Godet. Hoe ging u vroeger naar de overkant toen u jong was? Toen zwommen wij gewoon weg, een stelletje jongens. Dan springen we hier het water in. En zwommen de Sint-Anabij over naar de kant waar Venezolaanse bootjes aankomen. Om zo, ja, bananen, sinaasappelen en van alles te krijgen. Dan zwommen wij terug met een doosje. En dan stoten ze het voor ons en zwemmende komen we aan de overkant. Was papa er ook bij? Ja, zeker, ja. Want alle jongens van Outerbrand die waren bevriend met elkaar. Papa Godet is van Outrabanda. De Gribus, dus het gewone volk, wat niet waard, niks waard was, dat zat aan Outrabanda. Outrabanda betekent die andere kant. Die andere kant, daar ginds, weet je wel, somewhere, ergens. Hè? En dat is Outrabanda altijd geweest. Hè? Papa Godet die woonde daar op de berg, somewhere. Hè? Vraag me niet waar, ik weet niet, somewhere. Kanta ko brother. Hey, Toro, tabotei. Bosata televisie. Sí. Kanas hebben we gewerkt. Ja. Kijk, kami Bisabo noon na Sabelstraat noon na tayo masa boy. Sabelstraat kasi. Mas kami nagko papa tabi ba na ibanan. Papa tabi ba net ina? Net ina? Aqui? Net tabi ba si. De punto aqui. Si, trazia casa verde. Trazia casa verde e papa não tabi. E tabi ba. Si. Casa ina? No, hier dan de hoor. Ja. Papa die heeft hier gewoond. Nou, dit was de Sabelstraat, hè? Ja, het was een wijk met heel veel kleine huisjes waar de mensen als een familie woonden, begrijpt u? Ze hadden niet de luxe of de nodige privacy die ze nodig hadden, maar vroeger was Curaçao zo dat men met zijn huis, met zijn deur open kan slapen en er gebeurde niets. Is dit ook een wijk waar nu veel op de vol wordt gestemd? Jazeker. Kijk, de mensen van deze buurt zijn bekend bij Papa Godet en ze staan bekend. En Papa Godet die kenden ze ook goed. En als je het bekijkt, het resultaat van een hele stemming, dan zie je dat deze buurten allemaal op hem gestemd hebben. Althans met de meerderheid. Ze stemmen nu op Anthony en op Mirna. Anthony, ja. Vota Godet, stem op Godet. Ja, zie je? Ik kwam hier veel in Marokko. En tussen de mensen, hè. Bonken van kerels, dat waren geweldige kerels. Nou, daar één van deze mensen, daartussenin had je dan Papa Godet, hele jonge man. En dan had je daar het was heet, je weet zelf, in Curaçao. Hè. En dan moest je water drinken, dan had je een kraan op ongeveer 1 meter van de grond. En daar zat aan vastgeklonken, hè, met een ketting, een bekertje van aluminium, hè, met alle mogelijke deuken erin natuurlijk. En als je dus moest drinken, dan moest je zo helemaal voorover gaan. En dan kon je een bekertje water krijgen. Onmenselijk gewoon. Hè. In deze omgeving moet je dan Papa Godet neerzetten. Een vent die weet, hier is iets belangrijks. En dat verdorie, en dan worden wij daar onder de voeten gelopen. Dat nam hij niet. Hij was iemand die bij conflicten, dus bij havenconflicten tussen de arbeiders, niet schroomde om van geweld gebruik te maken. Hè? En ook als er dus, laten we zeggen, een beroep werd gedaan op zijn natuurlijk rechtsgevoel, bijvoorbeeld van mannen die vrouwen aframmelden, of van deurwaarders die arme weduwen het huis uitzetten. Nou, dan trad hij wel op. En indien nodig met lichamelijk geweld. Maar tende een grandbox door. Pas sommige manieren was aan met die aki zo'n medaillon. Quando a dias teve 54 ela ganhou como campeão mundial de Caribe. En tot dan net de aigo ami anansi. Laat mij een staaltje van die man vertellen. In Aruba zat ik in zijn hoek. Hè? En wat gebeurde er? In de eerste ronde zag ik dat papa
zijn linkerhand niet gebruiken. De beste wapen die hij had. Maar op een gegeven ogenblik bleef hij doorvechten. Doorboksen. En hij zei tegen ons, stop maar een beetje ijs in mijn handschoenen. Na de 10e ronde bleef hij doorvechten, maar hij gebruikte niet zo goed zijn linkerarm. En hij heeft de partij gewonnen tegen een zeer sterke tegenstander. Maar wat is er gebeurd? Vanaf de eerste ronde was zijn arm kapot. En hij bleef zo doorvechten. Con algon koos orat papa pere pelea. Ora perde pelea de binkas dorabia. Despe eta que da gewoon trobe. Ora que gana en de drume noche. So je te bin seka je papia. Nanta que da papia sekna. Te kasi mardugani nanta que da papia over de pelea. En wat was de specialiteit? Bolenpunch, dit. Altijd, een keiharde. Hij flikste naar boven wanneer hij in de hoek staat en de tegenstander die kwam. Bolenpunch, dat was het. Ja. Net zoals een bokser op een gegeven moment met zijn knuisten weet te raken of moet weten te raken. Zo is hij ook in het gewone leven gaan staan. Hè? En heeft hij alles zo aangepakt, hè? Als bokser, zeg maar. Hè? Een paar klappen en dan ben je er. Hè? Want dat heeft op een gegeven moment hem gebracht tot excessen ook. Hè? Dat hij dus, om een onrechtvaardigheid te wreken, begaat hij een nog grotere onrechtvaardigheid. Een ander vlak, maar nog grotere onrechtvaardigheid. Omdat hij zo impulsief is. Hè? Dus hij komt op, onmiddellijk, bam, hij zet zich in. Het is de bokser die niet moet afwachten wanneer nee, ik moet er zijn. Hè? Ik moet de anderen voor zijn, bij wijze van spreken. Hè? Hij slaat er meteen op. Hij slaat er meteen op. Ja, asina eta. Misko stambe Anthony. Toen dat bis Anthony dat bruto, kiko, onbesko. Pero dat zo karakter. Pero eenmaal be conoce en gente. Dus no para distancia bisa. Dus drente. Ora bot drentele, bota me reparar com inteiramente outro gente. E a agressividade é, tá verdade, porque ora tá apresentar, ora bo abusar de je. Então se bo não abusar de je, então vira agressivo. Então esse é Godet. Ja, zo zijn ze, de Godets. Boksers in het dagelijkse leven. Als havenarbeider, zijn eigenlijke werk naast het boksen, richtte papa Godet een vakbond op voor dagloners en werd er zelf de voorman van. Met een bevlogenheid zoals die bij geen andere vakbond op de eilanden bestond. Hij vocht niet enkel voor de lonen van zijn mensen, hij vocht voor hun politieke rechten. Hij werd ermee een leider van het soort dat in de jaren 60 in de hele wereld opstond voor black rights, zwarte rechten. Zijn vakbondstrijd werd een emancipatiestrijd. Een strijd om het respect af te dwingen van een onderdrukkende elite en daarmee ook zelfrespect te winnen. Een gevecht waarmee het leven zelf gemoeid was. En waar menigeen desnoods, Godet zei het al, zijn leven voor zou geven. En had die onderdrukkende elite dat maar tijdig ingezien. In mei 1969 ontsloeg Shell-dochter Weskar op Curaçao zwart personeel om het opnieuw in dienst te laten nemen door een onderaannemer tegen 70% van het salaris. Wat je noemt de arrogantie van de macht. Er brak een staking uit en ook die stakers werden, ontslagen. Arbeiders van andere bedrijven verklaarden zich daarop solidair met de stakers. Ook de bond van Godet deed mee. En plotseling was er geen weg meer terug. Het was nu respect of nooit meer zelfrespect. Zo kwam de beslissende dag, 30 mei. Vroeg in de ochtend verzamelde zich aan de rand van het Shell-terrein een menigte. Met aan het hoofd papa Godet. Kijk, het hele geval heeft zich geconcentreerd bij Rio Canario. Hier in de buurt. En dan vooral hier in deze plek. Post 5. Als je dan post 5 neemt, daar zijn ze bij elkaar gekomen. Dan gingen ze op die trailer staan. En Godet die neemt het microfoon en die gaat mensen toespreken. En dan krijg je, we gaan naar het fort. E nós estamos tirando discurso, isso que nós estamos marcha também agora para nós vai ministrar para ver regla que entendam, para ver pedir e governo para retirar. Dus van hieruit zijn ze verder getrokken. En dan kom je hier in de buurt, heb je Centraal Madeirense. Hier in de buurt, Centraal Madeirense. Dat was een winkel van, ja, een supermarkt van Portugezen, Madeirense, van Madeira. En die hebben ze geplunderd, min of meer.
vooral dranken meegenomen. Dus de drankpartij, de zuippartij, begon eigenlijk hier in de buurt. Hè? Hier in de buurt. Ondertussen gooien ze een paar auto's overhoop over de kop en ze drinken zich een ongeluk in die hete zon. En Godet liep voorop. Godet die ging voorop, met nog een stel anderen natuurlijk. En toen zijn ze bij Berg Ararat. Daar stond dan die politiekordon. Ja, daar hebben ze geprobeerd om de mensen tegen te houden. 3 Kruisen Centrale Post. Gaarne versterking. Anders zijn de gevolgen niet te overzien. Beseft u het goed en stuurt versterking. Ze zijn door het cordon doorgebroken en ze gaan in een horde naar de stad. En toen gebeurde er iets dat niemand had voorzien, waardoor de lont in de kruidvat kwam. Godet kreeg een kogel in zijn lucht. En toen raakte iedereen de kluts kwijt. En de massa raakte de kluts kwijt. En er was geen leiding meer. Er was geen organisatie meer. En toen is er van alles gebeurd. Waarom op Godet? Waarschijnlijk hebben ze Godet willen raken. Het is een van de grootste stommiteiten ooit. Maar ze hebben hem geraakt. Het was toch een verdwaalde kogel? Zegt men. Ja, maar die kogel zal zelf niks zeggen. Hè? Die weet het toch niet. Hè? Per ongeluk of expres? Ik denk standrechtelijk. Ik heb niet voldoende bewijzen. Er is nooit voldoende bewijzen geleverd. Maar ik denk standrechtelijk. Ik denk dat mensen als Ronchi Issa, de minister van Justitie, hier 2 erg vuile handen in hebben gehad. Men zegt, hij werd neergeschoten, dat is niet waar. Er zijn nog steeds mensen die dat denken. Dat is niet waar, helemaal niet waar. Daar is een officiële politierapport met alle bewijzen van. En dat rapport is gedeponeerd toen bij de Staten en ligt er. Hij is door een verdwaarde kogel volgens de politie gewond geraakt. 30 mei, então para chiquito, tá tinha 3, 4 anos. Então para bij Sint Thomas, Mavo. Sinta de classe, mas tem 2 gente tá comentar que não atira Papa Godet. Então Papa Godet tá só ting. Dus se não bisa agora que não atira Mirna, para bisa já com a Mirna. Pero se não bisa não atira Papa Godet, tá só ting. Então tá agora clacla, mas bula ventana, muita mulher, corre bem casa, chega a casa duro será. Se minha mama tá telo, que minha mama vai ao hospital. Mita tabay comprar então mita mira e auto também arriba e auto bisa daqui que passa não bisa que não agora que não tá quebra nós tá quebra tu coisa para somar não tira papa me digo não tira papa ora não me não vai nunca me mais mas pira para vai ao hospital ora mas tá pira para vai ao hospital e ainda para então não que ela me 30 por o hospital não o meneer como Diego Bini, Diego di começa que norma não atira papa, pero me não sabe papa está morto ou papa aquela vivo. Ora mas queda para, sim papel com não rende, mas queda para me só. Disse me regia tá subtrap te bem arriba, na bem com papa. Niet alleen Godet arriveert in het ziekenhuis. De andere vakbondsleiders komen met hem mee. 2 stakers zijn dan al door politiekogels gedood. De demonstranten in de stad raken volledig losgeslagen. Woedend, veelal dronken en inmiddels zonder de leiding van hun voormannen. Die dag wordt Curaçao even wereldnieuws. Dus het neerschieten van Godet heeft het vervolgens allemaal erger gemaakt? Toen was het explosie. En toen werden die mensen gek. Waren razen. En toen stoten ze onmiddellijk door en toen verspreidden ze zich hier over de Punda. Julianaplein. En toen kwamen ze hier overal vandaan en dan zo naar de Punda toe om dan naar het fort op te trekken. En toen was dat geplunderd, hier vooral in de stad en hier de Brionplein. Het is toen in de as gelegd. Het was gewoon idioot, gewoon krankzinnig. Maar het ergste was toch de boel in brand zien staan. Die stad waar ik zo aan hing, waar ik zo'n geweldige liefde voor had, hè, die zag je er allemaal in vlammen opgaan. In het Elisabeth Gasthuis in Willemstad ligt op het ogenblik nog steeds papa Godet. Hij is een van de leiders van de havenvakbond.
En over hem doen hier de meest wilde geruchten. Hij is de vorige week bij de staking is hij neergeschoten en men vreesde voor zijn leven. We werden vandaag in de gelegenheid gesteld een moment met hem te praten. Papa Godet, hoe is het op het ogenblik met u? Voor wat betreft mijn gezondheid gaat het langzaam, gaat het vooruit natuurlijk. U hebt verder wel gehoord wat er allemaal gebeurd is met de regering en zo. Dat hebt u kunnen volgen? Ja, ik heb het gehoord, want het was ook een van mijn strijd dat de regering zou afzaken. En ik heb gelezen dat de regering een ontslag bij de gouverneur hebben aangeboden. Dus bij 30 de mei, bombo bezig, la Câmara nos bida, mas não está mucha. Porta-se, de sentido, que nós adrenta era, caminha, gente coloscura, tem aceitação, algum caminho que antes tem, então nós temos que esse. Era novo para nós, caminha, igualdade, a começar, anche não hope, pero para começar a sentir que tem tique respeito para gente coloscura, anche não hope. Respect, daar was het dan. Door een opstand die half Willemstad in de as legde. Een breuklijn in de geschiedenis van de Antillen tot op de dag van vandaag. Van dat respect wist papa Godet vervolgens zelf als geen ander gebruik te maken. Hij kwam van het ziekenhuis rechtstreeks in de gevangenis terecht als leider van de opstand. Maar hij was er al snel weer uit. Vanuit de cel richtte hij een politieke partij op, Front. Samen met onder andere Stanley Brown, die u al zag. En hij werd daar de vanzelfsprekende partijleider van. Haalde bij de eerstvolgende verkiezingen 3 van de 22 zetels en wist daar zijn vrijlating mee af te dwingen. Nog voor het einde van het jaar zat de voormalige gedetineerde in de Staten. En dat was nog niet het einde van de rit. 6 jaar later, in 1975, bracht hij het zelfs tot minister van Sociale Zaken en Arbeid. En toen kwam de ware vuurproef. Hoe zou de man van het volk zich houden op het plus? In zekere zin is Sprint werkelijk opgericht naar aanleiding dat wij menen dat de gekleurde bevolkings in vele gevallen onrecht werd aangedaan, dus sociale onrecht werd aangedaan. Toen hebben wij dus met de revolutie van mei 1969 hebben we naderhand besloten om een politieke partij op te richten. Om zodoende voor de belangen van die groepen dus te kunnen strijden. Was papa Godet geschikt als minister? Nee, ik denk niet dat hij de kennis in huis had, de overzicht van hoe de regering functioneert. In huis had om als minister te kunnen functioneren. Maar in die tijd waren er een heleboel meer ministers geweest. En ook in zijn tijdperk die dat ook niet aankonden. No? Hij moest eerst iets weten wat politiek was. Maar wie heeft hem dat ooit bijgebracht? Dat is nergens gebeurd. De opvoeding, de echte educatie, de echte vorming van de mens heeft nooit plaatsgehad hier. Maar wanneer u zich uitlaat omtrent capaciteiten, u weet dus, ik heb zelf persoonlijk dus rechten gestudeerd. Ik studeer die nu op een school, hogeschool, studeer ik rechten. Ik heb vele dus processen gevoerd in naam dus van degenen die op het eiland hier wonen, die niet de middelen hebben om zelf dus een advocaat te betalen, heb ik dus processen gevoerd. Ja. En dus ik geloof dus dat ik voldoende kennis bezit om minister te zijn. Para botar bom minister, não está necessariamente bom ser acadêmico. Die komt também ser assim, para agora que com a minister presidente, me pode defender a coisa bom. Duas coisas bom ser tem. Bom ser tem compreendimento, bom ser tem sabedoria, então coisa que hope gente não tem, bom ser tem sentimento. Mas tem sentimento, partido, gente que não tem sentimento, não pode governar. De laatste verkiezing, toen hadden wij meer dan 20.000 stemmen behaald. U weet dus, het volk, die zagen in onze partij de enigste partij dus die aan de sociale noden, het volk sociale noden zou kunnen leveren, zou kunnen geven. Uiteindelijk heeft Frente zich verkocht aan de DP.
de oude vijand. En zo is bijvoorbeeld ontslagwet, minimumloon, verhoging van bijstand. Maar men was niet van plan om het uit te voeren. Men heeft het ook niet uitgevoerd, weet je. Men dacht, ze moeten nou in de regering zitten, de boel moet kalmeren. En dan doen wij precies zoals we willen. En zodoende is er eigenlijk via de revolutie niet veel veranderd. Godet heeft één ding gedaan. De hele ouderdomsvoorziening in gevaar gebracht. Als minister wou hij zijn liefde laten zien voor de oudjes. De regeling werd gemaakt en goed bekeken voor uitkering op 65-jarige leeftijd. Hij heeft het gepresteerd het te verlagen naar 63 om aan te tonen dat hij dus de oudjes liever had dan wie dan ook. Zonder aan de premie te komen. En vandaag is de SVB aan de rand van faillissement. Dat is de Sociale Verzekeringsbank. Had Godet een strafblad? Ja, hij had een strafblad. Hij was verschillende keren veroordeeld. Vreemd dat de zoon nou geen minister kan worden zonder een strafblad. Maar verdacht van. Terwijl pa wel minister is geworden met een strafblad. No? En wanneer hij zich uitlaat omtrent een strafblad, dan vraag ik me af... Klaus, die was ook dus toen de tijd in de oorlog, toen heeft Klaus ook meegedaan dus aan die oorlog. En ik vraag me als Klaus prins zou kunnen worden, waarom zou ik dus, al laat ik een strafblad, waarom zou ik geen minister kunnen worden? Sei pa met een koos masha grande mes, sale fe prisão, bingura como membro de staten. Een koos hopi grande. Dus pueblo a vota pe será. Anto saquele, anto mes koos met experiencia agora que comer uma homem, dus na seré eta dus culpável como da bisa sospechoso, anto toch pueblo vota de batje. Dus eigenlijk wat meer het een koos de mitata kwam over agora que meer homem. Zo vader, zo zoon. De geschiedenis herhaalt zich. Of zou dat moeten doen, zegt Myrna Godet. Als papa door zijn verkiezing zelfs uit de gevangenis ontslagen werd... waarom zou Anthony na de verkiezingen van het voorjaar niet ontslagen worden... van die ene aanklacht tegen hem en straks alsnog premier worden? Maar de geschiedenis herhaalt zich nooit helemaal. Papa had een strafblad omdat hij wel eens iemand kapot rammelde. Maar hij is nooit aangeklaagd op een bestuurdersfout als zelfverrijking. Ook niet tijdens zijn ministerschap. En dat is wel de aanklacht tegen Anthony. Al voor zijn aantreden als premier. Afijn, wordt vervolgd. Over 2 weken komt de zaak tegen de jonge Godet voor in Willemstad. Maar eerst